Hier staan de kandidaten. We hebben daar een stoere vent in het pak. Dat gaat de adjudant werden. Ik zou zeggen, kandidaten, kom hier zitten op de stoel. Hier voor u klaarstaan. Kan ik één plaats op de zetten? Maak het helemaal niet zo aan. Nee, ik hoor wel dat niet Ik vraag alvast aan de adjudant of ik de scepter zou mogen hebben. Dankjewel. Nu wordt een goede adjudant. 22 namen stegen in oktober op een fantastische lijst. De Prinskeuzencommissie heeft ze teruggebracht naar 11. En de leden van de carnavalsvereniging de Draken, dat zijn de Rood van 11 en die van de Kapel, hebben gestemd. En voor 1, 2 en 3, ja, we hebben de stemmen opgeteld. En het was weer een hele spannende strijd, kan ik zeggen. We hebben links en rechts mensen en namen gestreept die het niet zouden werden. En uiteindelijk zijn deze 4 fantastische kandidaten die zijn uren gemeren. Jos Cox, Thijs Verstappen, natuurlijk Tom Stemkes en Danny Stille. Hij zit er ook weer bij. En ik heb dus gezegd, dankjewel, ik vind het kei fijn dat je dat willen doen. Vooral het enthousiaste van Tom, wie ik aan de telefoon had en vroeg of ze onder de draak woos. Ik vond het fantastisch, wie stoer reageerde. En ik hoop dat we nog heel druk van die mensen gebruik mogen maken. En ik hoop natuurlijk ook, want we hadden heel veel stemmen, dat ze ooit eens een keer prins werd van de draken. Maar doe moest opstaan van die plaats, want helaas, deze scepter denk ik dicht niet doen. Kom, drukken. Danny moest nog Danny moest een plekje doorschuiven, zodat deze hier even weg. Het werd eigenlijk een stoelendans. Hier zitten ze. 3 kandidaten, het werden er steeds minder. En dadelijk uiteindelijk hebben we er 2 over. Deze 3 jongens hebben één ding gemeen. Ze willen alle 3 drakenprins worden. Deze jongens hebben, er zijn er 2 tussen, die hebben nog het gemeen. En die 2 die nemen we mee naar de volgende run. Dat zijn Thijs en Jos Cox. Ze zijn allebei, hebben ze uitbreiding in haar gezin gekregen. Ze hebben er een kleintje bij. En toch mogen ze verder naar de volgende run. Want één van die 2 jongens zal prins werden. En Danny... Danny wil ik wel in elk geval weer enorm bedanken. We gaan nu Danny nog een kleintje. Ja! Wie zit er dan tussen? Eén van deze 2 jongens gaat het werden. Is het Jos Cox, die vorig jaar terug in Bezel kwam wonen en direct op de lijst sting. En man, Jos, wat kreeg ze vorig jaar alweer aan stemmen. Of weer de Thijs. Hoe we vorig jaar van gezag hebben, dat is zo fantastisch sting te spelen met die schuiftrombone. Het kriebelt wie ze allebei. Wie de ene kriebelt iets meer, wie de andere kriebelt iets minder. Ik ga de scepter geven. En de nieuwe drakenprins van 2013. De adjudant mocht erbij komen. Thijs Verstappen. Allemaal heel erg blij, maar natuurlijk het duurt wel de mediastilte bij. Dat snap je natuurlijk allemaal wel. Dankjewel. Bedankt voor dat je er allemaal weer hier zit geweest.